Cospettando a mabutere, Catilina, pazienza nostra. Quam diu etiam furor iste tuus nos eludet, quem ad finem se se frenata iactabit audacia. Nihil ne te nocturnum praesidium palati, nihil urbis vigiliae, nihil timor populi, nihil concursus bonorum omnium, nihil hic munitissimus habendi senatus locus, nihil horum ora vultusque moverunt. Patere tua consilia, non sentis? Constricta mi amorum omnium scientia, teneri coniurationem tuam, non vides, quid proxima, quid superiore nocte egeris, ubi fueris, quos convocaberis, quid consili cepiris, quem nostrum ignorare arbitraris. O tempora, o mores, senatus haec intelegit, consul videt, hic tamen vivit, vivit! Imo vero, etiam in senatum venit, fit publici consili particeps, notat et designat oculis ad caedem unumquemque nostrum. Nos autem fortis viris, satisfacere rei publica vilemus, si istius furorem ac te lavitamus. Ad mortem te, Catilina! Duci iusu consulis, iam pridem oportebat, in te conferi pestem, quam tu in nos omnes iam diu machinaris. Hoe lang nog? In vredesnaam, Catilina, ben jij van plan ons geduld te misbruiken? Hoe lang nog zal die verdomde waanzin van jou ons voor de gek houden? Tot welke grens zal jouw brutaliteit, jouw duiveloze brutaliteit, zichzelf naar voren brengen? Hebben nog het nachtelijk garnizoen van de Palatus ook niet de wachten van de stad? Nog de samenkomst van alle goeden? Ook niet deze ultra beveiligde plaats om senaatszittingen te houden? En ook niet de gezichten en gelaatsuitdrukkingen van al deze? Die ook maar iets gedaan? Merk je niet dat jouw plannen al duidelijk zijn? Zie je niet dat jouw samenzwering al bij de keel gegrepen gehouden wordt door het weten van al deze? Denk je wat jij de vorige nacht en de nacht daarvoor gedaan hebt? Wie dat jij samengeroepen hebt, waar je geweest bent, welke beslissingen je genomen hebt. Denk je nu echt dat niemand van ons dat niet weet? Quosque tandem abuteri, Catilina, patientia nostra. Quam diu etiam furor isti tuus nos eludet. Quam ad finem sesia frenata iactabit audacia. Nihil niti nocturnum praesidium palati? Nihil urbis vigiliae, nihil timor populi, nihil concursus bonorum omnium, nihil hic munitissimus habendi senatus logos, nihil horum ora multusque moverunt? Pateri tua consilia, non sentis? Constrictam, iam horum omnium scientia teneri coniurationem tuam, non vides? Quid proxima, quid superiore nocte egeris, ubi fueris, quos convocaveris, quid consili ceperis, quam nostrum ignorare arbitraris? O tempora, o mores, senatus haec intelegit, consul videt, hic tamen vivit. Vivit! Imo vero etiam in senatum venit, fit publici consili particeps, notat et designat oculis ad caedam unum quamque nostrum. Nos, autem, fortes viri, satisfacere rei publica videmur, si istius furoram ac te lavitamus. Ad mortem te, Catilina, duci iusu consulis iam prinam portebat. In te conferri pestem, quam tu in nos omnis iam diu machinaris. Cadam. Hoe lang nog?
Hoe lang nog, Catalina? Ga je ons geduld misbruiken? Hoe lang nog ga je met die waanzin van jou ons voor de gek houden? Tot welke grens ga je jouw arrogantie laten blijven testen door ons? Durft u dan niet de nachtelijke garnizoen op de Palatijn, de extra wacht in de stad, niet de angst van het volk, de bijeenkomst van al deze kleppers hier, niet de extra beveiliging die zich hier nu op dit moment bevindt in de Senaat, de gelaatsuitdrukkingen van al deze mensen hier aanwezig, dat doet u helemaal niets. Uw plannen zijn geweten. Merkt u het niet? Ze worden beperkt door al diegenen die hier aanwezig zijn. Ziet u het niet? Wat je gisteren nacht gedaan hebt. En de nacht daarvoor. Waar je geweest bent. Wie je samengeroepen hebt. Welke plannen je beraamd hebt. Welke beslissingen je genomen hebt. Wie van ons hier denkt dat niet weet? Wat een tijd. Wat een mentaliteit. De Senaat weet het. De consul ziet het. En toch leeft hij. Hij leeft meer zelfs nog. Hij komt naar de Senaat. Hij neemt deel aan het staatsbestuur en stiekem, hè. Met zijn ogen gaat hij één van ons af, elk één van ons af. En veroordeelt ons ter dood. En wij. We kunnen het al als veel beschouwen, als we hem in toom kunnen houden. Ter dood gij, Catalina. Op bevel van de consul, ik dus. Dat had al veel langer moeten gebeuren. En ik hoop dat die wraak, die dat je al zo lang tegen ons aan het beramen bent, hè, dat die op jezelf terechtkomt. Hoe lang nog, verdomme Catalina, ga jij ons geduld nu nog misbruiken? Hoe lang nog gaat die een verdomste waanzin van u ons nog voor de gek houden? Hoeveel verder kan die buitensporige arrogantie zichzelf nog voortdrijven? Hebben het nachtelijk garnizoen van de palatus, de patrouilles in de stad, de vrees van het volk, het samenstromen van alle goedhartigen, deze beveiligde plaats om ze na te houden, de gezichten en gelaatsuitdrukken van al deze mensen, u dan nog altijd niet wakker geschud? Merk je dat dan niet? Dat uw plannen duidelijk zijn? Zie je dan niet dat uw samenzwering onderdrukt wordt door de alwetendheid van alle aanwezigen hier? Wie van ons denkt je dat er niet op de hoogte is van wat je de voorbije nacht en de nacht ervoor hebt uitgespookt? Waar dat u geweest bent, wie dat hebt samengeroepen, welke smeerde plannen dat je hebt gesmeed? Hè? Wie van ons denkt je dat dat niet weet? Hoe lang nog, godverdomme Catalina, gaat u ons geduld nog misbruiken? Hoe lang nog zal die verdomde waanzin van u met onze voeten spelen? En hoe ver zal die roekeloze brutaliteit zich nog voortsmijten? Doet het u dan niets, de troepen die op de Palatijn in het midden van de nacht staan, de patrouilles doorheen de stad, deze overbewapende plaats om een senaatszitting te houden, of de gezichten en de blikken van al deze mannen hier. Doet het u niets? Ze liggen open en bloot, uw plannen. Merkt het niet. Doordat deze mannen hier alles weten, is uw samenzwering al in bedwang, de mond gesnoerd. Ziet u dat niet? Wat u gisteren nacht gedaan heeft, en de nacht daarvoor, waar u geweest bent, wie u heeft samengeroepen en welke beslissingen u heeft genomen. Wie van ons weet dat nog niet, denkt u? Thank you.
lang nog? Verdomme Catilina, zal jij ons geduld nog misbruiken? Hoe lang nog zal die verdomde waanzin van jou met ons nog de draak steken? Tot welk uiterste zal jouw teugeloze moed zich verheffen? Niet het nachtelijke garnizoen van het palatium. Niet de wachten van de stad. Niet de vrees van het volk. Niet het samen zijn van al deze goede mensen hier. Niet de zeer versterkte plaats om het senaat te houden. Niet de gezichten van deze. Niet van alles doet jou iets. Doet het je werkelijk niets. Merk je niet dat je plannen overduidelijk zijn? Zie je niet dat jouw samenzwering gewurgd gehouden wordt door de kennis van al deze? Wat je de laatste nacht gedaan hebt en de nacht ervoor. Waar je was, wie je hebt samengeroepen en welk besluit je hebt genomen. Wie van ons denk je dat dit niet weet?